Dit is Meet op Vreed. Miljoen, de Frieske verrassing in de street om het leaderschap van de PvdA. Lutje Kobi van Wergeer. De handtekens ben goedkeurd. Ja, doogt alle keren. Nou, dan gaan we er nou met zin aan, hè? Ja, dat mat ik wel, want nevens de media is er volslaan kansleers. Ze krijgt daarom joen help van een letteroloog, Ingrid Pastijn. Zij had de naam van Jacobis concurrent Mission en wit wat de zwakke punten binnen. En regisseur Pieter Verhoef zit Mosi Fjouwersontig hier voor een van zijn grootste uitdagings eer. En dat is de verfilming van het Tokyo-proces. Dat is een tribunaal van Japanse oorlogsmisdiedigers uit de Tweede Wereldoorlog. En een minuut is voor een benefietjoen in de Grote Keizer in Ljouwert. Dag gasten. Welkom aan tafel. Lutje Kobi. Goeie Rolf. Wat een weekend. Ja, het was net echt een hele weekend. Hè? Ties die tot vreed. Hoe is het eigenlijk? Ja, het lijkt alsof die teaser heel lang alleen is. Ja. Toen ik in de auto met Omroep Friesland naar Amsterdam ging. Die in de primeur. En daarna, ik zei van, nou ja, laat me om me heen komen. Maar ik wil echt nog wel gewoon mijn werk die in de Haag. Hoe dat nog? Tussen al die media Ja, ik heb al een gesprek met een potgrondfabrikant. En dan kom je nou correct bij? Ik kom nu bij de andere groep van de PvdA Lauwert. En vanmorgen hebben we een campagneteam. Ik heb campagneleider Jack Voigt. Alles moet weer. Ja, ik zag je een keer in het publiek zitten. Ja, ik heb wel een machtig ondersteund. Geweldig. Ja. Goed. Pieter Verhoef, Koen hoor. Nou, ik sinds Tizi of zo. Ik ben onbekend, hè? Ja, Wat vind je daarvan? Dat moest ik wel leidje, maar met alle respect. Ik zei juist, Joentje, mijn vrouw, zoals ik zien te zijn, het is eigenlijk de Tommy Cooper van de politiek, zeg maar. Volks, innemend en je bent er om leidje. Dus het is eigenlijk een compliment. Tommy Cooper ken je wel, die Engelse komiek. Ik sta stemmen, een beetje mijn werkerskracht. Ja, dus heel ongewoon in elk geval. Ja. Maar vernij het? Zoen je op haar stemmen? Ik weet, ben je trouwens PvdA? Nou, ik ben wel links van het midden, zeg maar ik zwerf tussen GroenLinks, D66 en Partij van de Arbeid. En was ik nooit stemt. En zo. Dus, je nog aan bij de kladden pakken? Ja, ik ben heel green, dus ik kom wel in de buurt. Ja. Oké. Aan tafel heb ik Ingrid Pastijn van het JRVN, letteroloog. En het wie uw idee omdat die mensen net zo volle mogelijk knokken nog in die kandidaten. Ze binnen wat leer van elkaar, die 4 PvdA-kandidaten. Toch wij van, misschien is het wel aardig om dan aan de hand van de letters te zien wat voor type mensen binnen, of ze zwak binnen, of lutsen, joen even lekker in grains even onpakken kind. Maar eerst even oer letterologie. Het is wat ingewikkeld, maar wat is het? Het is de betekenis van de letters van ons alfabet. Nou, het zegt nog niet zoveel natuurlijk, maar alles om je heen bestaat uit letters. Niet alleen je naam, maar ook het adres waar je woont. Daar mag je ook wat leren. En zelfs als je mensen om je heen hebt die allemaal dezelfde letter hebben, dan zegt het ook allemaal iets over jezelf. Het is eigenlijk, bij letterologie gaat het om je roepnaam en de eerste letter van je achternaam. Dat is wie je bent. Nou, ik denk dat we het best aan een proef kunnen maken. Ja. Roelof, doe maar even Roelof. Roelof L. Oké, de R die staat voor macht en kracht. Dus je kan bereiken wat je wil bereiken door middel van positieve manipulatie. Pieter heeft ook een R. Ja, Pieter heeft ook een R. Ja, dat is goed. Ja. We doen jouw naam aan nog wel even. Ja, er zit een R in jouw naam. Ja. En is dat een goede macht? Of, Ja. Mensen zeggen manipulatie is vaak negatief, maar dat hoeft helemaal niet. Ik bedoel, hij kan precies mensen zo bepraten dat ze precies doen wat hij wil. En is het altijd een vast gegeven? Ja, de R die staat altijd voor dezelfde betekenis, maar het heeft te maken waar die letter in je naam staat. En bij hem is het de belangrijkste letter, omdat het de eerste letter van zijn voornaam is. Ja, ik viel nog een paar lekkere letters, want ik heb 2 O's. Ja, nou, als je naar de O kijkt, die heeft geen begin en geen einde, dus je hebt heel veel energie. En daar moet je wel wat mee doen, want anders gaat het vastzitten in je lichaam. En je kan ook heel erg in je denken zitten. Dus, ja, nou nee. Nou, ik wil niet beweren dat je eigenwijs bent, maar je doet wel alles op je eigen wijze. En je reageert op het moment dat er iets gebeurt. Soms een beetje impulsief. Ja? Je hebt heel veel creativiteit in je. En een eigen plek in huis is heel belangrijk voor je. Oké, dit moet ik op mijn cv zetten. Ja, dat is prima. Nou, maar even voor de duidelijkheid. Waar komt dit waar? Ik bedoel, bedenk je dat dan zelf? Of, nee. Ik heb het geleerd van een mevrouw in Brabant. En daar heb ik een workshop gevolgd. En
Ik vond het zo ontzettend leuk. En ja, zij doet er nu niet zoveel meer mee. En ja, Nee, er zijn maar dat is heel net weinig mensen in toevallig Nederland. Jomanda of zo? Nee, zij heet Monique. Dus dat lijkt er maar niet waar krijgt zij het dan bij? ja, zij heeft het ontwikkeld. Nou, Dus, dat dus dat, mensen mooi. Ken je er in je bed een mooitje of weet ik het wat? Nee, nou, wat ik ermee wil gaan doen bijvoorbeeld is in een team kijken van wat zijn de namen van die mensen in het team. En wat voor energie brengt diegene in? Als je bijvoorbeeld een heleboel mensen hebt met de O bijvoorbeeld, die heel veel energie hebben. Nou, ik kan me voorstellen dat als je die in een voetbalteam zet, dat gaat botsen. Je moet er niet te veel hebben. Je moet ook mensen hebben die dat een beetje compenseren. Dus op die manier kan je dan kijken van, nou, wat kan ik er? Maar in de naam zelf kan iets ik botsen, of nee? Nou ja, het is je eigen naam. Dus alle letters helpen je elkaar. Maar als jij het wil botsen, dan kan dat. Een hele warboel worden. Ja. Dus mooie orennamen hebben we. Ja. Nee, maar dat helpt niet hoor. Nee, die energie. Ja, maar dat heb ik houden. me ook al vragen. De bimmeesken, die nemen een namen. Ja. Op een gegeven moment, dan valt die hele theorie voort. Nee, want ik heb toevallig een vriendin en die heeft haar naam veranderd. En die dacht van nou, dan ben ik iemand anders. Nou, helaas. Ze heeft nog steeds de energie van die oude letters heeft nodig. Maar dat komt omdat ik haar goed ken. Dus dan weet ik, dat kan ik dan ook heel goed herkennen. Nou, ik vind het nog wat zweverig ontnoten. Maar we beginnen even Luts, de L. Nou, de L die heb jij ook in je naam. Ja, wat de L die staat voor een proces waar je in zit. Hè. Dus bijvoorbeeld de verkiezingscampagne. Die is eigenlijk veel belangrijker voor je dan de daadwerkelijke uitkomst. Die hoort erbij. Dus natuurlijk wil je winnen, maar de uitkomst, het proces is veel belangrijker. Want dan kan je uitdragen wat je uit wil dragen daarin. Oké, we beginnen aan z'n vierde met jouw naam. Maar dan vooral maar de chinstreep, want we moeten even wat minuties vinden van Joen. Pieter Verhoef, dan wil ik eigenlijk maar de P beginnen, want deze man zit voor een gigantische uitdaging. Volgens mij, wat zou je nou duizenden stikken trollezen maken om je naar je driedelige riegel... Nou, duizenden stikken met twee stukken stapels. Ja, je wijst naar de groen, dat is een meter ongeveer. Die schenken is heel heeg. Ja. Van documenten die we uit Tokio thuisstuurd binnen en die ik hier uit de archieven helle hebben. Want dat proces dat het 2,5 jaar duurde. En er zijn zulke ingewikkelde conflicten. Voordat we er nou takken, even duidelijk. Tokio-tribunaal, we kennen het Nuremberg, de processen van de nazi-kopsteken die naar de Tweede Wereldoorlog terug te sturen. Hoe heet die man, die hele bekende, ben je naam even kwijt? Wat? Göring? Nee, ja, Göring, ja. Die is daar toen berucht. Maar dat gebeurde zeker in Japan. En hoe komt dat ter? Kun je dat dus uitleggen? Nou ja, het had in Tokio of in Nuremberg het samen duren. En in Tokio 2,5 jaar. Dus die Reuling, professor Reuling, dat weer de Nederlandse rechter, omdat Nederlands-Indië, ik in die oorlog in Japan betrokken wie. Die weer de Nederlandse rechter en die ging er als jonge man heen. En dus ze zijn nou jel hier, samen, dan is het wel voorbij. Dat het 2,5 jaar zit. We zeggen daar nog beelden van? Waar ben dit? Had je daar nog zeggen? Ik ken dat zo goed. Nee, nou ja, we zeggen dus we zeggen het hele tribunaal. Maar daar zit die. Nou, er zitten 28 de beklaagden zitten daar. Ja. De zogenaamde Japanse oorlogsmisdadigers. Tenminste, die onklaagd binnen voor een oorlogsmisdaden. En dat zijn hele ingewikkelde processen. En zo. Maar het interessante is dat er conflicten wienen. Reuling wie interessant, omdat hij een dissidente positie innam. Reuling wie een Nederlandse rechter, jonge man, moest erheen. Ja, en ambitieus. En dacht, nou, het is prachtig van mijn carrière. En hij wilde het weer eindelijk een beetje een conformist. Hij wilde zich aanpassen. Maar het weer een eigenzinnige man. En die kwam erachter van, een van die drie hoofdbeschuldigingen, de oorlogsmisdaden en misdaden tegen de mensen. En wie een van misdaden tegen de vrede. Die weer pas aan het einde van de oorlog weer die formuleerd. Dus zeiden, hoe kan het nou? Hoe kun je nou een land veroordelen volgens een wet die er net wie toen die oorlog begon? Nou, dat vonden ze al heel raar. En hij zette dat terug. Dus ik kwam ontzettend onder druk te staan van zijn collega's. En de Nederlandse regering. Die zeiden, dat moest hij aanpassen. Dat is de makers de schande. En waar zit nou de drama? Krijg iemand, je had een driedelige riegel van maatje en een speelfilm. Ja. Ik wil toch wat helder krijgen. Ik wil eigenlijk een scène van die Reuling. Een man die ter naar Japan ging. Kun je me maar helpen? Hoe ziet die man eruit? Het is een hele mooie man. De vrouw die voelde als bosjes voor hem.
Het is een zachte stem, een mooie blauwe ogen, lang. En dus eindelijk moesten de vrouwen een beetje voor zich oude horen. En de Japanse vrouw? Ja, maar ik secretaresses en al dat soort. Okay. Hij was een beetje een womanizer. Maar op een bepaald moment werden we verliefd omdat de viool speelde. Hier is een viool mijn naam. Een hartstikke vioolspeler. En daar kwam er een Duitse vrouwtje in, die salon houdt. En daar kwam er een 15 jaar jongere Japanse in. Waar de straal verliefd op werden. Hij verdiepte zich in de Japanse cultuur. Op allerlei niveaus. En we werden verliefd op de vrouw. Toen wilde thuis vrouw en 4 verliefde bijna hier. Maar ja, hij was heel lang van huis. En is het dan dat werd het Zinnenbroek natuurlijk. Want ja, dat hartstikke goed. Maar dan heeft ik nog contact met mijn vrouwje van de vijandelijke landen. Is chantabel. Hij was chantabel. Ja. Maar hij zette terug. Dus ik kwam in een hele geïsoleerde positie. Kwam er en toen kwam je uiteindelijk, want de heersende opinie wie we moeten die Japanners oppakken. Deerstraf, al hij die ging oorlogen. We zullen die spleetogen even een lesje leren. Krijgen ze de nazi's. Want er zijn alweer giele, krombenige monsters. Maar hij kwam door die contacten met die mensen, met die jonge intellectuelen en de muzici, kwam erachter dat er een heel oud volk achter zit met een geweldige cultuur. En dat het net zo... dat werden hem al kwalijk genomen. Dus hij, maar daar zit natuurlijk wel, daar viel je een film in zit. Ja, dat viel ik vanaf het begin, ja. Maar het is heel moeilijk om uit die ingewikkelde hoeveelheid informatie en een soort heldere, dramatische, emotionele lijn te trekken die toch net de essentie van wat er is gebeurd. Nee, maar hoe let je dat nou aan zijn zin in die serie of in die film? Zorgen we dan alles door de eigen van hem? Hij is wel uw gids toch die, met die contacten met die senior rechters. De belangrijkste opponent via Lord Patrick, een Schotse man via het United Kingdom. En General MacArthur, de grote eindste onderkoning, de onderkeizer van Japan, die speelt er een rol in. Dus het is, ja. En hoe is het nou ouder dat je net veroordeeld wordt als voor een wet die er toen nog net wie? En dat het dat pas hij had uiteindelijk bakzeil hellen wat dat betreft. Omdat er toch, wij moeten maar een voorbeeld stellen voor het vervolg. Dus hij had zich heel praktisch opgesteld enzovoort. Maar er wie een Indiaanse rechter die woer iedereen vrijsprutsen worden. Want Japan hier een vrijheidsoorlog. Die worden westerse imperialisten uit de Azië wij helden. Ja, nou maar Leeuwken, je hebt wel iemand op tegen om die haatrol te spelen? Ja, ik heb Barry Atsma, de bekende man met Friese naam, maar komt net uit Friesland. Een mooie, knappe... Dat is op foto. Bijzonder spelen. Ja, en die Reuling wie een heel goede tennisser. Hij heeft het punt staan om beroepstennisser te worden. En hij speelde viool en hij heeft tussen zijn 6 en zijn de viool spelen. Dus Oké, dat is perfect. Komt bij elkaar. Ja. Ja. Nou is het wel zo dat die Japanse omroep heeft jou vrij om dit te maken. Nou luidt het daar nog heel gevoelig, dit. Maar jou bepaalde zaken net belichten? Nou, er zijn een aantal do's en don'ts, zou ik zeggen. En één belangrijk ding, de film, ik als makker van de film, mij net zeggen dat het terecht wie dat het onterecht wie dat de keizer net daagd is. Dus die keizer is nooit voor de rechtbank. Dat wie het goddelijke hoofd van iedereen. Iedereen die natuurlijk de namen van de keizer zeg maar. Dus dat mij wij net zeggen. Mij wil in de film hoe discussieerd worden. Maar er mij net het uitsluitsel werden van het is eigenlijk onterecht dat die man daar net oppakt is. Zeg maar. Maar Reuling wie ervoor dat ze hem net oppakten. Omdat de Amerikanen toch, als we die man oppakken, dan stort de hele samenleving in. En Reuling wie het hem weer in is. Dus wat dat betreft hebben we mazzel en kunnen we bij de feiten bloeien. Ja, happy end. En een keer toeren uitsturen in Japan, want dat zal gebeuren, denk ik. Is dit nou de missing link van Pieter Verhoef? In die hele... Missing link? Hoe in de hele schakel van films die je al maken? Nou, dat weet ik net. Ik wil wel eens vaker met een internationaal project bezig zijn en dat in dat trogien vanwege, omdat de centen er net kwamen. Maar je leidt de helft van het budget leidt bij de Japanners. Maar is dit dan, zou dat dan de eerste echte stevige internationale... ik vind elke film, ik kan voor hier een kleuterserie maken en ik maak je er nou weer hier voor het eerst in mijn carrière. Des wat ik me krijg in als in zo'n groot project. Maar dit is wel heel erg stevig. Hè? Ja. Ik ben heel ingewikkeld met taalverschil. Ja, er wordt overwegend Engels praten en het Japans wordt natuurlijk vertaald. Maar een beetje Nederlands, wat Duits, maar overwegend is het Engels de voertaal. Ja, ik wil toch nog even naar Ingrid aan, want er zit hier een man, maar hoe griezelig soort energie, dat kind haast het oors.
Wat zou dat zien? Welke letter in die naam zou het energie? De O. Ja, maar die zit... Ja, verhoeven maar even. Geer nog even. Nee, ik denk dat het bij Pieter meer om de P gaat. De P? Dat is namelijk de eerste letter. En die staat voor heel veel ideeën. Ah, oké. En ook kunnen uitvoeren. Dus zeg maar zaaien en oogsten. Je kan wel een heleboel ideeën hebben, maar je moet er ook wat mee doen. Of de kans krijgen om er wat mee te doen. Dus, en hij staat daar ook heel positief in voor de Klopt dat wat? Geloof je hier nou zelf allemaal in deze... Ja hoor. Ja? Ja, ik ben er al zo lang mee bezig dat ik... Ik moet het zelf net vragen. Nou, Dus dat ik dat gewoon weet. Ik vind het een beetje gezellige onzin, maar ik vind het leuk om dat te oké. horen. Ja, Je mag zo denken. Natuurlijk mag ik ja, zo denken. ja. Ja. Dus, Want er staat er ook niet in dat ik kritisch ben. Zo. In een van de letters. eerder de E eigenwijs. Ah, Alles ja, op de eigen wijze doen. Hè? Nou, Op dus- je eigen manier doen. ik zal dit even onderbreken, want we moeten... Oprecht. Friesland Boppen. We gaan nog even naar Vlieland. Ja, nou net. Oh ja. Maar hoe 2 weekend dan is er nog een filmweekend. Maar Ja. jouw oeuvre, of in ieder geval heel het mooie Nou ja, je filmterrein. hebt een Podium Friesland, een filmtheater, theater, net van Dr. Deen, daar heb ik niks mee te maken, Nee. gelukkig. Gelukkig. Vind je het niks? Hè? Vind je het niks? Nou, als comedy vind ik het aardig, maar voor de rest is het... Oeh. Nou, ze hebben mij daar vragen of ik daar wat filmpjes aan wil doen. Dus van de 16e, 17e en 18e werden daar 15 films van mij, speelfilms, documentaires, onder andere van Tjebbe Hettinga, Gerard Tolen, Peter Verstraeten, Nienke, Teken van het Beest, en een aantal heel erg onbekende dingen. Dus er is een hotelarrangement, je kan er hinnen. Het wordt heel gezellig. Michiel Romein komt ook mij, mijn vriend van Van Jeske Vet. Ja, en dus er zijn nog een man of 15, 20 nodig om het vol te krijgen. Je maakt Maar nog even promotie daarvoor. dus, dames en heren, waar is de camera? Goedenavond. Ja. Dat je dat nog nodig hebt, Verhoef, om die mensen naar jouw films te krijgen. Nou, wij zijn er al een hele hoop die er al een hele hoop van pensioen hebben, denk ik. Ja? Ken beetje, jou het werk van Verhoef? Teken van het beest ken ik zeker. Ja, maar goed. Maar, dus ik dacht, ik maak je daar even broek van. Ja. Dankjewel. Nou, dat kan. Nou, je mag je ook nog bemoeien blijven met het verhaal van Lutje Kobi, want ja, wat een weekend. In dat weekend ook naar het congres, dus dat kennen we net. Hè? Ja, Altijd wat. Zou je het leuk vinden trouwens, om zo'n heel weekend even heel Ja, leuk te zien? geweldig. Doe je hem dat wel eens? Nou, vorig hier ben ik Roen heel maart de Vlielenwest. Trouwens, net wat filmweekend, maar de wierde wel een filmweekend. Ja, van het iets van En dan kreeg je zo vol om die hinnen op het terrasje. Dus een geweldig goed concept. Ja, geweldig eiland ik. Ja. Nou, ik wil nog even een filmpje dat we zelf maken. Hè, over jouw weekend begon Tuesday. Toen kwam er ergens een injouwing van, ik mag me toch maar kandidaat stellen. Dat wie men niet te min, joh. Oh, men niet te medial. Nou, ergens. En we hebben dat volgen. Goedemorgen. Net 5:12. Tot op heden vind ik dat ik nog iets toevoeg aan de kandidaten die er staan. Is dat uw campagneteam of heeft u niks mee te maken? Dat is heel stiekem mijn campagneteam. Ja, de koningin van Friesland, dus ik denk dat ze zich geroepen voelde. Nou, het mag van mij. Want ik vind dat de SP op de meeste punten, juist waar het gaat over arbeid, juist waar het gaat over wonen, juist waar het gaat over zorg, het dichtste bij onze sociaal-democratische principes zit. Ja, daar rent ze. Op naar een weekend vol hectiek. Je hebt het zien, mijn collega Andries Bakker zijn die het de hele dag volgen. Het maakt me eigenlijk net zoveel uit wat er gebeurt. Ik wil ervan genieten. Heb je ervan genoten? Ja, super. En ja, dat is sowieso jij bij het leven ervan genietje. Maar dit ben natuurlijk wel. Ik meen niet de nacht net heel rustig slept. Ik was zeggen, die 100 handtekeningen weer het verhaal kleren, dat moet er al je bij zijn. Maar ik dacht van, oh jee, dan kom ik de morgen in Den Haag. En dan weer ik stemmingen, dan weer afscheid van Job in de Kamer, Job Cohen. Dus ik denk, oh, dan zit die pauw net voor mijn neus, de ouwe hoeren. Daar heb ik helemaal geen zin aan. Maar doe je dat dan nachts ook al, dat je zo'n riedelt ziet? Nee, jawel, je kan altijd leven ja, tussen precies, vragen. dat doe ik om heen. Ik denk van, oh nee. En iedereen die giet er natuurlijk wat voor vrienden zijn. Maar toen dacht ik, dat moest maar gewoon doen. En dan zorg ik wel hoe ik het weer doorleef. Waar win je benauwd voor dan?
Dat is Nou, van je Venezoen. Op zich ben ik nergens benauwd voor. Maar wel in de media die in Den Haag spelen, en de kist het haast elke Joen Sjen, in ieder geval bij Ponet, het bijvoorbeeld al respectloze. En dat kan ik heel slecht zien. Nou, maar dat doe je toch net? Dan Nee, dat is een mosterdel. Huh? Ja, is dat Ja, zo? een mosterdel. Dat zie je net. gewoon precies voor de door. Dat Nou, heeft jouw camera... Dat is van achterdoor, toch? Nee. Ja, Dat is toch maar geen iedereen goed voor de wil het ik wel campagne? graag. Iedereen nee, is dat zo is maar ijdel hier- dat ze willen zelfs bij die kwasten... Pieter, ik nodig jou, meneer Verhoeven, ik nodig jou een door uit. Ja. En dan kun je zien dat, misschien even zien dat het oren door rechts komen wordt, maar de moster gewoon del. Dat is net alles. Maar- Er maar- binnen meer dan 400 mensen met een perspas in die Tweede Kamer. Maar is Ja. dat dan het enige way hoe nooit denk Nee, op maar bed? Ik zou er toch moest toch denken wel, van straks moet ik mijn Sarkozy om tafel. Moest er ook nog nooit denken. En ik denk altijd gewoon eerst van, nou, wat komt er allemaal op jou? Dat is onder woorden dit. Maar ik hoor van wat wordt mijn echte punt in het debat, want de dag is erop heel het debat. Mijn campagneteam moest nog flyers in elkaar zetten. We moesten nog even wat t-shirts maken. Oh, Flyers? ja, flyers. Oh, flyers, ja. Dus folders. Ja, sorry. Ja. Ja, papiertjes. Ja. En nou, ik heb een agenda voor, zeg maar, voor wat er al hier op komt. Iedereen wilde komen te spreken en zo. Dat zijn de dingen die in ieder geval op diezelfde dag al je trommen kunnen spelen. Ja, maar nou die eerste 2 dagen werd toch, ik net heel soort wat minder leuke dingen zijn. Hè? Hoe, nou ja, je vaak om, hoe het je klinken bijvoorbeeld. Ziet er mooi uit. Hey, nee, maar daar gaat het dus kennelijk om, hè? Dat doet die Pauw net en zei ik. Geniet je dan nog? Ja, maar het ging trouwens eigenlijk wel best wel vrolijk. En wat het bijzondere denk ik toch weer is dat de Haagse stop, want dat is in feite. Dus iedereen die van de werkelijkheid die der is blijkbaar de werkelijkheid moet naar Haag, is toch wel heel vaak heel oors. Dat de Haagse stop wel wat ontregeld weer. Zo van, hè? Ja. Die Jacobi, die van Friesland, die had ik gewoon recht toe, recht aan politiek bedroet. Die zijn ze ook net zo verwacht. Dus ja, er weer wat ontregelingen. Daar reageerde eigenlijk de pers, vond ik toch op zich heel positief over. Uit de hoek werd het minder, als die direct heel erg veroordeeld ging. Dat waren eigenlijk de meesten van mijn eigen partij, de oud-partijvoorzitter. En eentje die Wat zei die dan? Nou, die ene zei van, oh ja, ik moest heel diep nooit denken wie dat weer. Toen dacht ik, nou in, Ja. moest beter opletten. En de week eentje die zei, oh ja, ik heb wel 3 uur mijn best doen om te zien van wanneer er eens een keer wat van in de pers kwam. En want Andries Bakker en de cameraman en ik ben naar Den Haag gereden. En die telefoon die ging achter elkaar. Hij zei echt zoiets van, nou, we gaan eerst lekker eens broodje op eten. En dat geweld, dat komt straks wel. En ja, dat vindt mij net Haags, dat doogt net. En dan moest direct in de hype gaan. En op zich ben ik daar wel tevreden over. Dat ik gewoon de baas op mezelf ben, dat moest sowieso wezen. En dat... Maar dat kist haast net meer wezen als straks. Stel dat de Kirstenbust. Ja. Dan kist haast net meer diezelfde wezen. Ja, ik denk toch wel dat je heel Dan komen erg... de spindokters en andere mensen die hoor zeggen op die aan de gedragen spul. mist. Dat moet je helemaal bewaren, vind ik eigenlijk. Die politiek moet ophouden met dat gespin. Nou, dat vind Maar ik heel gewoon goed. recht toe, recht aan. Wie die man die het dan krijgt bij jou in de smink ziet? Die man die in de smink ziet daar de dat man is in een de smink. campagneleider. Ah, dat is mijn campagneleider, maar die spint helemaal net. Nee? Nee, die Wat dan? Ja, Wat doet die hij dan? spint, die zei niks. Die liet zich al in Die de regelt haak. Die helpt wat gewoon, drinken en die helpt wat broodjes. Ja, precies, maar dat is een spin. Spin is alle beeldvormingen voortzetten om bepaalde trucjes uit te Nou, halen. maar, ja, maar zo kom je dus ook. Hoe juist Paul Witteman, waar dat ik zo, zelfs de man van de Telegraaf, Paradijs, die Ja, zei dat van, is nou, ook- je ja. komt Nooit wel goed ik- hoor, dat is een, nou ja, dat is toch... Het Gravy concurrent. Maar ben je dan een grutskop? Had Hij je dan, denkt dat we het telegraaf is en nooit ik goed bezig bent. maar ben je toch wel grutskop had je dan waarom surft? Ik nou, ik heb toch wel flikt. Een paar dagen lien ziet ik daar nog net. Ja. Ziet je net een tevreden. Nog erger heb ik de teasers gewoon zelfs zijn. Nou, je hoort me net ook al 80 keer je hoort het verhaal. Bovendien heb ik bezoek, komt me net zo goed uit. Wie ik zag. Ja, nou, we moeten even naar de letterologie. Want neem eens even 2 opponenten waarvan je denkt, nou, die maar we even goed voor de mangel hebben. de 2 opponenten, de echt serieuze opponenten, binnen denk ik Ronald Plasterk en Diederik. Samson. Ik kies een zin in die Neba had Albayrak, maar die A zal hier. Nee. Nee? Ik denk dat Nebert Albayrak en Martijn van Dam, toch, denk ik, toch hun optredens al eigenlijk
uitrangeerd ben. Oké, nou dan doen we Samson. Ja, dat heeft dan te krijgen met die zwetterij. Je bent nog aardig droeg op. Ik ben ook droog. Ik ben ook heel aardig. Bloed ik zei, hè? Ja, nou we zeggen even naar je Samson. Diederik Samson. Diederik Samson. Nou, de D hij heeft er verschillende. Hij heeft meerdere dubbele letters in zijn naam. Dus dat is altijd meerdere zwaardere energie. En de D staat voor duidelijkheid. Hij wil heel veel duidelijkheid hebben voor zichzelf. Maar hij wil het ook naar anderen uitstralen. Dus dat is wat hij nou ook eigenlijk doet. Hè? Hij probeert duidelijk zijn standpunt ook naar buiten te brengen. Hij doet dat op zijn eigen wijze. De E hadden we al gehad. Ik doe het een beetje door elkaar hoor. Even de belangrijkste punten eruit. Ik heb geen D in mijn naam, maar ik sta bekend als heel duidelijk. Ja. Oh ja, we hebben Luts helemaal nog die in trouwens. Nee, Luts komt Luts komt ook nog. Maar Okay. je hebt andere kwaliteiten. Of u heeft andere kwaliteiten, sorry. Ja. En bijvoorbeeld de K, die staat bij hem van... als iets hem niet zint, dan doet hij het niet. Zegt hij kut. En hij neemt voor zijn manier heel wel overwogen beslissingen. Dus hij wil voor zichzelf heel duidelijk overkomen. Ja, dat zal hij ook moeten bewijzen in de debatten die hij dan Ken je wat voert. mooi trouwens? Dus, Nog net, maar ik zou er nog nooit denken. Hoe nooit denk ik. Ja, maar Samson, dat denk ik bij. Dat is dit echt een grote... Nou ja, Samson, Bijbelse figuur. ja, de M staat voor Samson. Ja, Samson kan hetzelfde. De M staat voor Samson vrijheid. hetzelfde. Dus hij wil gewoon heel veel vrijheid hebben. Dus ook in dingen die hij beslist. Als hij daar geen vrijheid in krijgt, dan zoekt hij het wel. Nou, dan geven we nou even een Dus, pas sterk. Maar die man met die hoed. Ja. Ronald, zit ik een R? Wat hij wil bereiken, dat kan hij bereiken. Nou, de O, hij heeft heel veel energie. Maar hij heeft ook de D van duidelijkheid erin. En het proces voor hem is ook veel belangrijker dan de daadwerkelijke uitkomst. Hij wil dus ook... En hoe kan ik ze nou bestrijden? ja, daar ga ik niet over. Ik zoek gewoon een paar van die letters eruit krassen aan. Gewoon op dat briefje wat ervoor staat. De U in uw naam, die staat voor diplomatiek. U bent heel diplomatiek. U kunt daar dingen lul heel ik helemaal diplomatiek niks uitleggen. Daar verloor ik niks van. Nee, maar zonder dat mensen daar boos om worden. Dus ik denk dat een hele sterke eigenschap is om ze daarmee te bestrijden. En de T die staat voor totale zien. Gaat niet van één mening uit. Dus ik dat ben is heel natuurlijk integraal, dat klopt. En de Z die staat voor een open mind. Staat voor een heleboel dingen. Staat u open. Oké. Dus, We krijgen aanstonds een rapport mooi, hè? ja. Dan kunnen we dat Ik even heb rustig een nalezen. rapport, voor jullie van uw gemaakt, eigen dus, naam. ja. Maar nou even steeds maar naar de echte... je moet het toch jongen weer met ontslag in Grains. Wat heb je hem nou nog te zeggen? Ja, we beginnen al een keer natuurlijk steeds in debat met elkaar door hetzelfde partijprogramma. Ja. En eigenlijk is een debat dat we mooi elkaar, dat hebben we al gepraat. Ja, vind ik flauw, vind je dat? Ja, aan de andere kant, als je elkaar helemaal ja, maar dat doet die Republikein net. Ja, maar met letten wel weer de kameraden in dezelfde fractie. Dat gebeurde toch met de Democraten, met Obama en met Hillary Clinton. Dat ben ik goeie vriend. Aan de andere kant vind ik dat er zit iets moois in deze aanpak. Omdat de debatten wel vanuit positieve insteek voert worden. Er wordt wel heel erg zo van, wat kan ik bijdragen aan dat stukje koers en wat kenmerkt mij dan? Ferry Mingelen zei aan het eind van de week, want er was heel wat gedoe, die regeling, de vorm van debat. En die zei, toch deze vorm van debatteren, die heel constructief is op zich, is dat al de grauwsluier van die partij al van. Die wil daar heel positief voor. En ik kies zelf ook wel die beleving. Ja. Dus je hoeft net per se in een kapotte marge om een goed debat te hebben. En dat is ook mijn kritiek trouwens op de huidige politiek. Ja. Maar wat betekent het voor jezelf? Want stel je voor, die kans is vrij groot dat je het hele... Denk je dat zelf ook, dat je net wil? Ik skin wat voor het wurdig is. Hè. De leden van de Partij van de Arbeid moeten stemmen. Ja. Heel Nederland gaat erop tijd noemen, maar de leden die stemmen. Nou, er binnen ervaringen met dit soort verkiezingen dat maar ongeveer 30% van de leden stemt. En dat is nog redelijk hoog, schijnt dat te wezen. Ja, Noorderlingen zijn redelijk trouwe mensen. Hoeveel? Ja. En als Noorderlingen zeggen misschien van, us Luts. Dan wordt mijn kans best groot. Us Luts, die naam is trouwens heel populair in de Luts. Ja. Stond de Overstedentocht. Ja. Stond de Overstedentocht. Ja, de Overstedentocht heeft me wel een beetje als toen naam mest. Daar waar ik in Den Haag heel in mijn plegen van... ik dacht dat jij zo stond voor betrouwbaar en sterk. En die Luts liet is mooi in de steek. Maar even door de kansen. Dan is die kans... Ik ben dan heus net kansloos. En eigenlijk zuster ik dat in deze weken... werd het eigenlijk begonnen als van... dat is kansloos. En weet hoe die vrouw Jette van vroeger, dat van de VVD, die weer zo van 3%. Maar in een aantal dagen, nou juist op de Twitter, ik stond hier op de tweede plak. En ik van hoe snel kan de wereld en een mening verhoren?
en alle zuurzeikers werden een hele protte van binnen. Ik ging nou weer orenanalyses doen. En dan kwam ik al meteen een analyse dat ik het dwars zou, omdat ik mijn positie verbeteren zou. En ik denk, mensen kennen ik gewoon vanuit het hart zo'n besluit nemen. Maar doe je daar ben ik dat van. Zo'n het eventueel minister-president? Ja, kom maar op. Jongens, ik moet het afsluiten. Ik vind het trouwens wel een hoopvolle gedachte. Een Friesinne, een mooi Sarkozy en al die orenmensen. We hebben wel slechter gewoon. Dat is weer. Zo is het. Nou, tegen dank. Je praat als maar even verder. Ja, het is de stadig gewoon wel bekend dat op het eind van dit programma dan gebeurt er iets daar in het publiek. En dat is de verneemde minuut. En de persoon die er nou staat, dat is Karin de Vries. Trutsen het PvdA-bastion even terug. Hey kerel, mag ik even naar je staan? Hoi Karin. Hoi. Waar maken ze reclame voor? Ik maak je reclame voor de benefietavond die wij organiseren hier. Volgende week vrijdag, 9 maart, in de Grote Keizer, om jou en Jon. Een benefietjong en dan hebben ze vol mogelijk geld binnen voor mensen met kanker. Oké, dat is een heel mooi We streven. hebben een super band die we daar optreden, de Total Loss Band, met Karin Segers en Ellie mee. Ja? En we hebben nog een gastoptreden van Martin Frankena. En de kaarten die in de voorverkoop, die zijn zo'n hele euro. Kerst bestellen bij kaarten@team-friesland.nl. En dan... Ja, maar waarom ben je dus bij belutsen? Heb je zelf wat mooi maken? Wij het in de familie zeker wel mooi maken. En daarom... Velen met ons, denk ik. Ja. En nou ja, het is een goed doel. En we willen gewoon zo vol mogelijk geld genereren. En Ja. vandaar een benefietconcert. Doe je dat vaker Heel trouwens, een groot feest. benefietconcert? We zijn dit jaar als team begonnen. En we willen gewoon zo vol mogelijk geld voor kanker binnenhalen. Dus altijd goed. Vreed, 9 maart, jou en Jon, in de Grote Keizer. Komen. Ja, eerst naar U'tje. Ja, eerst hierin zijn en dan naar u komen om een leuke borrel te drinken en feest te vieren. Ja, ik beloof altijd en alle keren dat ik ergens kom. Ik heb hier wie kan me horen. Nou, minuut zit erop volgens mij. Tegen dank. Succes en man. Oké, dankjewel. Ja, denk je al thuis nou echt van nou, dit ken ik echt en ik wil lekker reclame maken. Neem dan contact op via neetopvreed@omroepfriesland.nl. Dan weer dit neet, ontnij Wieke Vreed.